mijn schoenen op die water. Hij toilet kan ook vol water. Hierdie is die eerste keer wat die huis onder water is. Wat, hij is zo onder water. Als ik Elke keer as dit reën dan lyk die huis so. Nou is mijn ijskast ook zwaar, joh, kom maar, ik het zo. Mijn ijskast, dat is